Hak, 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 zegt Bas. Hey, en welkom bij een gloednieuwe Minecraft aflevering op Cosmic Sky met Bas. Hallo! Hallo! Vandaag gaan we lekker bouwen. We gaan de rest van de muren bouwen. We gaan dit stuk even veranderen naar gewoon clay en misschien wel paden aanleggen. Ik weet niet, gebruiken wij de farm nog? Eigenlijk niet echt, hè? Nee, niet echt heel veel meer. Nou, misschien dat ik dan die ingang ga veranderen, andere plek geven en een klein hutje eromheen bouwen of zo. Weet ik veel. En we gaan een storage gebouw maken. En, om het voor ons makkelijker te maken, ga ik een pad vanaf de achterkant van het huis, loop maar even met me mee, vanaf dit raam hier, oh, wop. Dat gaat raam gaat weg zo. Op, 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 nee, op, ja, laatste blokje is ook weg. Hier een brug maken zo, daar naartoe, naar de muur, zodat Bas en ik bovenop de muur kunnen lopen. En dan wil ik een, daar boven heb je verschillende soorten, dingen die ik in de muur heb gemaakt. Dingen. Lekker. Logisch. Wacht, laten we even zien met de camera-account. Hier zitten deze twee cobblestone walls en die upside-down stairs. Die kan ik gaan vervangen voor deuren dan. En dan kunnen Bas en ik gewoon in onze eigen torens, wanneer we willen. Dus dan hoeven we zelf niet helemaal eromheen te vliegen en moeilijk en doen en zo. Bas die heeft... Even kijken... Kijk, ik heb bij al die torens heb ik polished andesite neergelegd. Bij de deuren, want dat was ik bij de meeste vergeten. onze coal heb ik twee nodes bijgelegd. Omdat we... omdat die weer wat goedkoper waren op de server. Nu zijn de gold nodes 28 miljoen per stuk bijna. Dus daar gaan we nog eventjes niet aan beginnen. De iron is nog steeds lekker vol. En dan moet ik even omvliegen met mijn camera. Oeh, naar de diamonds. Ik heb mijn diamond erbij gelegd. Dus er liggen nu 3 diamond nodes in onze toren voor diamonds. Wat super chill is. En Bas, je verhuurt het, toch? De torens. Nee, op het moment niet. Oh, op het moment nog niet. Oké. Okay. Gratis. Zijn nu nog gratis. Oké, okay, ja. En we hebben wel collection chest, of dat nog niet? Nee, ook nog. Oké, okay, dus nu minen ze gewoon en dan levelt ons eiland gewoon. Dus daar gaan we deze aflevering lekker mee aan de slag. En ik zei, laten we gewoon beginnen met hier deze brug. En daarna met de muren. Toch? Ja! Tja!
Ja, daar ben ik. Oké. Ik ben nu heel erg met mijn camera-account, met Newt, van mijn Newt Comics en Animations bedrijfje, waar ik allemaal animaties en illustraties voor maak. Maar we hebben net iemand hier op het eiland gehad. Ik heb hem net ook heel even in camera in beeld gebracht. Tijdens het bouwen. Kijk, daar sta ik nu. Mijn poppetje. Hier, Bas. Bas, vertel. Wat er gebeurde. Wat er dus gebeurde. Hij komt waarschijnlijk zo terug om nog meer te brengen. Maar hij stuurde in chat van... Ja, heeft er iemand collection chest nodig? Dus ik stuurde terug. Ja, wij kunnen dat wel gebruiken. Komt hij hier naartoe? Geeft hij me zoals eerst gratis. Dus ik dacht dus van wow, die dingen die gaan voor best wel veel. Ja. Stuurt daarna nog een berichtje. Ja, ik ga stoppen. Wil je de rest van mijn spullen hebben? Geeft hij echt, ik weet niet hoeveel spanners. Nou ja, het zit in deze kist wat ik tot nu toe allemaal heb gekregen van hem. En hij zegt dat ik nog meer dingen ga halen. En voor Zero Snitch heet hij. Dan weten jullie ook meteen even Zero Snitch. Super jongen, echt niet normaal. Wow, en ook een money note van 32 miljoen. Ja. Pff, niet normaal. Bijna 33 miljoen. En ook cow spawners, spider spawners, pig zombie spawners, skeleton spawners, rabbit spawners, blaze spawners, nog meer spider spawners. Dan mystery mob spawners, 3. Ja. En dan nog eens een keertje 10 zombie spawners. En coal, is dat de resource coal of zijn dat... Ja, dat zijn gewoon de resource coal. Jezus, en de 500. Ja, en dat dan 25 keer, hè? 25 keer 500. Ja, 25 keer 500. En ik wilde bij mijn eigen account al die player dingen weer opnieuw gaan doen, omdat ik doe niks meer met farmen en zo. En al die armor en zo maken, dat hoeft niet per se van mij allemaal, want dat doet Bas ook wel. Dus ik wilde dat gaan doen. Dus het was van ja, we hebben wel geld nodig. Hoe gaan we dat fixen? En al die dingen zijn zo duur. We kunnen straks zoveel geld dat we gewoon bijna alles kunnen vullen, al die toren zie je. Ja. Niet normaal, jongen. Wauw. Oké, maar ik ga dus. Ik heb samen met Bas ook bedacht. We gaan. Hieronder, de farm, die gebruiken we niet meer. Dan gaan we dus daar een collection chest. Hoor mij nou, omdat we nu net een collection chest... Ik ben helemaal in de war. Omdat we die chest willen gaan verplaatsen en hier een chest room gaan maken. Gaan we dat hier doen, waar de farm is. En dan gaan we hierboven, ga ik dan een soort van boerderijachtig iets maken, waar we dan de spawners hebben voor de rabbits en de cows en de chickens. En nou ja, al die andere spawners die we net hebben gekregen. Jeetje. En mijn eigen account staat hier gewoon een beetje in de lucht te staren, waar ik net met mijn camera account was. Zo, snap ik niet, wat is er gebeurd? Nou ja, in ieder geval, al de muren zijn af. De Iron Toren is helemaal vol. Waar ook al een aantal bezoekers, zoals jullie net ook al zagen, die had ik hier in de toren hierboven een beetje in beeld laten zien. Nou ja, hier is Bas, die is bezig met iron hakken. Dit doet Bas dus vooral wanneer ik ook aan het bouwen ben en Bas of niet te zien is op de camera of weg is. Dan is hij op andere eilanden iron en diamonds aan het hakken en geld aan het verzamelen. Ik denk wel dat ik hier nog eventjes trappetjes moet doen, zodat dit lijkt alsof het hier ook aan vast zit. Maar verder, we zijn alweer bijna halverwege met wat ik wilde doen deze aflevering. Het gaat echt super snel. Ik ben echt blij met hoe snel ik hier bouw en zo. En ik hoop dat jullie het ook leuk vinden met die third person timelapses. Zodat jullie liever deze stukjes tussendoor weer vaker willen zien. Zodat we wat meer met elkaar kunnen praten. Ik weet, het klinkt een beetje raar omdat ik tegen de camera praat, maar... Dus laat dat even weten in de reacties. En dan gaan wij nu verder met het bouwen van, denk ik de boerderijachtig iets, denk ik? Ja, zoiets. Ja. En dat komt denk ik hier dan. Zo. Ja, en dan gaan we
Ja, daaronder. Zullen we dat eerst doen? Dat jij dat opruimt en dat we dan chesten daar gaan plaatsen en dat ik het dan later ga sorteren? Nou ja, dat is goed. En we laten ook nog wel even zien als die man weer terugkomt wat Bas allemaal nog meer heeft gekregen van hem. Oh, echt niet normaal. Zo, hier ben ik weer. Nou ja, zoals je zag, dit is allemaal nu één gelijke kleur. Hier beneden hebben we alles weggehaald op één blokje na. Ik weet sommigen daar, jullie daarvan irritaties krijgen. Dat blokje, dat... Nee Bas, niet weghalen alsjeblieft. Die heb ik met een reden daar gelaten. Ik moet wel even kijken. Want zeg maar, onder dat blokje kun je niet meer bouwen. Dus dat is de hoogtelimiet, of het laagte limiet, ligt eraan hoe je het wil zien. Ja. En dus dat wordt, één blok daarboven wordt de vloer. Ja. Maar Bas die heeft dus al twee bots of drie bots? Twee bots verkocht. Dit is alles wat hij heeft gegeven, echt gigantisch veel. En dan hadden we ook nog 64 miljoen, zei je in totaal? Nee, ik heb nu nog 62 miljoen. 62 miljoen. En Bas heeft deze Player Reset token voor mijn eigen account gekocht, omdat ik al die andere dingen eruit wil en alleen dat minen nog wil hebben. Ik heb ook nog dingen in mijn AH gezet en Bas ook weer van die bots. Die 12 miljoen per stuk was het volgens mij. Oh. Ja, ik zei dat we verder gingen met de boerderij, maar toen dacht ik, ja, we gaan gewoon dit allemaal leeghalen en daar bouwen straks. En de boerderij komt dan later. Nu ook omdat we zoveel spanners hebben, zitten we even te kijken van hoe gaan we dit inplannen, wat gaan we doen. Dus daar zijn we nog even druk mee bezig. Dus, nou ja, ik ga bouwen beneden hier, en dan check ik jullie later.
Ja hoor, daar zijn we weer. En zoals je ziet is hier een auto-crafting bot. Deze verkocht niet. Level 23. Wat we hierin stoppen is gewoon de diamond scraps en de iron scraps. Je gooit die dan hierin. En dan krijgen we ze in de kist. Ik kan deze wel hier plaatsen. Oh, dat zijn de wortels. Deze wortels hebben we nog allemaal over van toen we al die farmspullen weg gingen halen. Ondertussen zijn er al een heleboel andere dingen gebeurd. Oh, wacht. Fly staat nog niet aan. Fly. Hoppakee. Ondertussen zijn er alweer een heleboel andere dingen gebeurd. Bas heeft hier dit gemaakt. What? Kijk, het is allemaal met iron ook. Hè? Niet helemaal, maar bijna helemaal vol. Het is de bedoeling dat we nu, omdat we hier alleen die toren hadden, waren er heel weinig mensen. En als er mensen waren, gingen ze weer heel snel weg. Dus we hebben nu alleen dit plateautje. Dit is allemaal weer leeggehaald. En we hebben nu hier een hele grote bak beneden die Bas heeft gemaakt. Super tof. Het wordt nog een beetje aangepast, want ik ben wat hieronder gaat komen. Dat ga ik misschien deze aflevering maken. Misschien niet. Ligt er even aan hoe lang de aflevering wordt met al het gepraat tussendoor. En ja, ik denk dat het wel lukt om de cobblestone bakker te kopiëren die Bas heeft gemaakt hier. Om die te kopiëren bij de coal, de diamond en de gold. Dit is het hier vanwege voor Bas en mij. Dat hier, als je hier door de deur gaat, zit een collection chest. Hier verzamelt hij alle iron in als je die hakt. De mensen die hier komen, die krijgen niet de iron, maar ze levelen wel ons eiland op. Ja, ik zou zeggen, laten we gewoon beginnen met deze bakken in ieder geval. Kopiëren aan die kant en deze kant. Hopelijk vonden jullie dit allemaal een toffe aflevering. Vergeet dan niet te liken, te reageren en te abonneren. En hopelijk check ik jullie bij de volgende video waar we verder gaan met die andere twee boxen. En dit hele ondergedeelte. En het wordt me een hele leuke aflevering. Kijk er nu al naar uit. Ik zie jullie dan.